Delleval en in de vierde de haven van West-Skilge. Meer dan 50.000 mensen komen deze week naar het eiland, naar Oeral, en ik ben daar één van. Zoals elke keer hoop ik maar op mooi waar, maar het festival begint met buien en hudde wien. Het is net oors. En eigenlijk ik net zo hele slim. Waar is er wel mooi. Wat wolswaardiglijk is dat Oeral terug bezuinigings zijn rieksubsidie kwijtrekkert. En zonder dat geld kan het net. Een domme set, want dit festival levert de staat om belastinginkomsten al meer dan 4 miljoen euro op. Een meervoud van de subsidie die ze jouwen. Ik ben op weg naar een afspraak met Lutz Jacobi, Tweede Kamerlid. We zullen naar een voorstelling van Orkater. Best wel een echte keus- en cultuurliefhebber. Is het vaker naar dit soort dingen? Ja. Dus kun je zo optellen, een 29ste keer. Dat is op Oeral komt? Dat ik op Oeral kom. Ja, ik heb één keer hier mist. En dat heb ik mezelf erg kwalijk gedaan. Oeral is gewoon het beste festival van Europa, is mij vraagt. Dat blijkt trouwens in het rapporten. En zat dicht bij huis, dan ben je toch wel echt een beetje dom uit de tuin. Ja, precies. Maar ik ga nooit langer dan een week uit trouwens. Nee, waarom niet? Ja, het werkje. Dan ben ik gewoon kemerdagen en dan staan er alweer debatten. Ik heb bijvoorbeeld Menje debat door de Deltawet. Ik kan net zeggen van ik ben op Oeral. Ik ben er net. Maar dan verschoven ze de boel net uit. Nee. Ik ben nou mijn coach, dat is trouwens echt voor het eerst dat ik echt mijn coach... Koos is mijn partner. Maar ik ben een hele partij altijd mijn vriendin gaan. Maar je straks nog een stuk van Orkater? Ik ken Orkater wel, maar ik ken het stuk net. Nee. Ja, dankjewel hè. Ik verwacht ze ervan een beetje, zeg maar, wat op emotie, wat absurdistisch, zo dan. En dan toch wel maar een dieper verhaal. Hoor je van dezelfde dingen? Jawel. Ja? Ja, we horen bijna van een beetje vernieuwend theater. Wat zijn dit? Uniformen. Uniformen van wie? Dode soldaten. We herstellen de scheuren, we halen de oude labels eruit en zetten de nieuwe labels in. Bartjens aan het werk! Wat we wissenbui krijgen als jeder familie, daar rint zijn voorstelling vanzelf volledig in de soep. Van nu heet je Piotr vertelt het verhaal van een groep vrouwen die klingen voor sneuvele soldaten verstellen matten. Een muzikale vertelling over hoe zij de oorlog terugkomen. Wat vond je hier nou van? Wat vond je ervan? Nou, het is wel heel echt zo'n Orkaterstuk, hè? Van dieper verhaal. Achter elke vrouw zit er een drama, achter elke piscoon en overal. Maar is dat niet wat ik echt zo mooi krijg tijdens die hele voorstelling? Of, Ja, ik vond het in het begin wat traag. Ik weet niet, er zit niet zoveel ontwikkeling in. Nee, maar het gaat dan natuurlijk om het diep trieste ervan. Ja. En er moet net volle drok erbij zitten, denk ik. Ik heb er net, voor mij weer het prima zo. Ja. Mooi ik vond de muziek prachtig. Ja, super. Ja. Dit is juist al liever als zeg maar een klucht en 3 bedrijven. Nou, vind ik mooi. Ik ben net wat dat net heel kies. Ik zit nooit naar precies hetzelfde of zo. Nee. Ik hoor ik absoluut van de humor is uit. Nou, dat ziet er hier net zo bot in. Nee. Maar dat is het leuke van Oeral. Ik kan gewoon iets kiezen. En ze sturen misschien gewoon bij iets van gedichten voorlezen of zo, is ik goed. Ja. Als het maar iets is van de menselijke uiting in de kunst. Kom je hier ik had als je gewoon oorzaak? Ja, even een biertje pakken of zo. Ja. Dit café? Ja. Waarom dit café? Nou, het is authentiek hè. Helemaal oud van binnen. Gewoon lekker basic. En nog eventjes door beste politica. De subsidies zijn al hier vaai. Wat vies je daar? Oeral, die voldoet aan alle eisen. Ja. Is voor nog 11% nog commercieel afhankelijk. Of tenminste van de RICO afhankelijk. Ja. En ik denk, ja, die 11% is voor mij correct de erkenning die de Oerrit er bij doet. Ik vond het eigenlijk het beste festival van Europa. Ja. En ik denk, nou, het is gewoon asociaal om... Ja, die Oerrit die zei van, wij moeten sowieso bezuinigen hier. En als dat Oeral zo goed draait, nou, dan kunnen ze zichzelf toch even een beetje dribbelen. Dat is mijn gewoon bedrijf, ik zo. Dus vind ik hier een schop naar, Jan. Dus Jacobi heeft nou de taak om
botsen integreert. Nou jongens, op een hele goede oorlog hè.